komt thuis. Bewegen is gezond en dat wordt gestimuleerd door de gemeente Hulst. De gemeente Hulst is het Walhalla van de fietsers. Je kunt hier fietsen in de bossen, langs de Zeedijk en eigenlijk ook nog een stukje de grens over. Door de komst van het WK wielrennen in 2026, daar wordt natuurlijk een geschepje bovenop gedaan. Maar wat ze in Hulst nog niet hebben, of niet hadden, is een mountainbikepark. En daar zijn we nu op dit moment aanwezig, want dat wordt geopend. We staan hier op een prachtige locatie aan de buitenkant van Hulst. En we hebben zojuist de opening van het bikepark gehad. Een prachtig aangelegd parcours waar de jeugd heel veel plezier aan gaat hebben. Ik heb ook gelezen dat het mountainbikepark dat gewoon vrij toegankelijk is, klopt dat? Dat klopt helemaal. Dus jong en oud kan hier gewoon lekker komen mountainbiken. En het zal ook zeer goed worden onderhouden. Ja. En je moet ook wel voldoen aan gedragsregels, denk ik. Dat zeker, dat zeker. Let zeker goed op elkaar. En zeker altijd met een helm komen op de fiets. En kijk ook goed wat je zelf wel en niet aan kan. Je hebt een rondje gefietst. Hoe is dat bevallen? Ja, heel goed. Ik vond het fantastisch om te doen, maar ik merk wel dat mijn conditie bar slecht is. Fiets je niet veel? Ik fiets eigenlijk heel weinig. Ik heb natuurlijk in het verleden in mijn jeugd ontzettend veel gefietst. En ik moet eerlijkheidshalve bekennen dat ik fiets wel eens op zondag met mijn vrouw. Maar daar krijg je nou ook niet echt heel veel conditie van. Er zit meestal een fiets met een motortje op, zeker? Ik heb zelfs ook nog een fiets met een motortje, dus dat helpt er natuurlijk ook niet. En natuurlijk mijn huidige functie die ik nou uitvoer op de provincie maakt ook dat ik ook niet zoveel meer in beweging ben. Dus ook veel zittend werk en dat is ook niet zo heel sportief natuurlijk. Maar wat vind je van dit initiatief? Ik vind het een fantastisch initiatief. Ik vind het hartstikke mooi om ook te vernemen van hoe we hier met elkaar gezamenlijk met een goede samenwerking dit tot stand hebben kunnen brengen. En zeker ook omdat Hulst heeft zich ook wel op de kaart gezet. Hè. Met de vestingcross natuurlijk, het veldrijden, het wielerrijden is hier ook wel echt iets geworden van naam. Hè. Ik vind het toch bijzonder dat er op zo'n WK veldrijden dat hier zoveel mensen naartoe komen. En dat we dit dan met z'n allen hier gerealiseerd hebben. Zo. Het Walhalla van het fietsen. Het Walhalla van het fietsen is dat hier. Er is ook nog een prijs die behaald is, een UCI-prijs. Ja, dat is de UCI Bike Region prijs. Hè. Dat is een erkenning van de internationale wielerunie die ze ontvangen hebben. Dus dat is best wel iets om trots op te zijn. En dat hebben ze nu gehaald. En dat is toch fantastisch dat zoiets hier speciaal voor dit uitgereikt is. Nou, daar zijn we trots op. En we kijken uit natuurlijk naar het WK in 2026, hè? Jazeker, ik kom heel graag ook weer kijken. We hebben hier nou, zijn er al problemen? Lekker band. In het oefenrondje. Ja, bij een sprong klapte die dus. Oh, dat is wel heel zonde, hè? Ja, dan moet er een nieuw bandje op, maar die hebben we gelukkig altijd mee dus. Ah, oké. Dus dat regelen we gelijk. Oké. Nou ja, in ieder geval, dat is wel gelukkig dat je handig bent, hè? Ja, maar een goede mountainbiker is altijd voorbereid. Jullie hebben net een rondje gereden, hè? Ja. Wat is nou het leukst? Ja, de obstakels in de weg. Obstakels? Ja. Maar er zijn zoveel obstakels. Ja, allemaal zijn ze wel leuk. Allemaal leuk? Ja. En doe je ook jumpen? Ja. Ja? Ja. Ja. Jij? Ja, zeker. Dat is het leukste, toch? Dat is het leukste? Ja, daarom. Oh. En hoe lang ben je al lid? Ik ben nu een jaar lid ongeveer. Ik vind het heel leuk om te doen. Ja, heel leuk. Ja? Ja, zeker. Dus je bent ook heel blij dat dit er nu is? Ja, zeker. Dus
Leuke aanwinst. Ja, en wanneer ga je dan oefenen? Is dat in de week of doe je dat in het weekend? Ja, allebei. Allebei. Zoveel mogelijk dus. Zoveel mogelijk. Jij ook? Ja. Nou, dat kunnen jullie uitleven, hè? Ja, zeker. Veel plezier, hè? Ja, dankjewel. Ja. Dit is een van de onderdelen, een voorbereiding ook voor het WK veldrijden in 2026. Hoe staat het ermee? Hoe ver zijn jullie al? Ja, heel ver natuurlijk. Heel veel voorbereidingen gebeuren natuurlijk achter de schermen. Er zijn heel veel leuke ideeën. Er gaat echt ingespeeld worden op niet alleen de sport, maar ook een stukje entertainment. Dus zeker ook met de Vrijdag voor de Hulstenaar komt er gewoon een heel mooi programma voor die 3 dagen. Jullie hebben ook al heel veel gedaan in het kader van het WK veldrijden. Geef eens een paar voorbeelden. Ja, we zijn natuurlijk begonnen met de wielerzegening. Afgelopen, dat was in maart. We hebben heel veel clinics gedaan in Zeeuws-Vlaanderen. En eigenlijk ook wel deze week hebben 1100 kinderen in de gemeente Hulst te maken gekregen met clinics. Dus vanaf groep 3 tot en met groep 7 zijn ze op wat voor manier in aanraking geweest met, met fietsen. We hebben binnenkort ook de expositieopening. En natuurlijk ook op 28 november de wieleravond. En dat is gewoon een heel mooi programma. Nog zeker wat er gaat komen. Vertel eens iets over die expositieavond. Ja, die expositie die opent op 4 oktober. Dat is eigenlijk een expositie over veldrijden. De eerste, zoals ik vernomen heb. Dat wordt een expositie over veldrijden en over de vestingcross. En daar komen eigenlijk hele mooie attributen, verhalen vanuit eigenlijk verzamelaars. Want die hebben hier veel in Hulst en omgeving. Dat echt over veldrijden gaat. En 4 oktober wordt het dan geopend. En vanaf 5 oktober is het voor iedereen eigenlijk gratis toegankelijk. Van 5 oktober tot en met 2 februari. Dus een dag na de zondag van het WK. Koers komt thuis.